Geen medailles voor de judoka's Edith Bos en Guillaume Elmond op het WK Judo in Tokio. Bos werd in de halve finale in de categorie tot 70 kilogram verslagen door de Hongaarse Annette Martsaros, de nummer 1 van de wereldranglijst. Dat betekende de herkansingsronde voor Edith Bos voor het brons, maar ook daar ging het mis. Ze verloor van de Sloveense Rasa Sraka in extra tijd. Ook Rotterdammer Guillaume Elmond is in die herkansingsronde uitgeschakeld. Hij speelde in de categorie tot 81 kilogram. Hij verloor zijn eerste wedstrijd tegen de Engelsman Burton. De gemeente Lansingerland stapt naar de rechter om het ministerie van Vrom te dwingen iets te doen tegen de geluidsoverlast van de HSL-lijn. De gemeenteraad voelt zich hiertoe gedwongen nu Vrom-minister Huizinga weigert in te grijpen. Burgemeester Ewald van Vliet vindt dat de verantwoordelijkheid bij het Rijk ligt. Nee, het is kennelijk zo dat in de wet geluidhinder het niet goed geregeld is wie er nu verantwoordelijk is voor de handhaving. En wij vinden, omdat het een rijksinrichting is, hè, het Rijk heeft die HSL aangelegd. Het is ook met een rijksinpassingsplan gebeurd, dat het Rijk ook verantwoordelijk is voor de handhaving van die geluidsnormen. De gemeente heeft het ministerie al 2 keer opgeroepen iets aan de geluidsoverlast te doen. De eerste keer weigerde Vrom en een daarop volgend bezwaar werd door het ministerie verworpen. De honkballers van Door Neptunus hebben in de Holland-series een 2-1 voorsprong gepakt. De Rotterdammers wonnen in het eigen familiestadion de 3e wedstrijd in een best-of-7-reeks met LND Amsterdam 3-0. De gasten hadden kans om de regerend landskampioen voor de 2e keer in de series in Rotterdam te kloppen. Maar ondanks 9 honkslagen kwamen de Amsterdammers niet 1 keer over de plaat. In de Rotterdamse haven is deze week ruim 80 kilo aan cocaïne ontdekt. De politie vond de drugs in een container met tandwielkasten. De lading was afkomstig uit Colombia en was met een zeeschip in de haven aangekomen. Cocaïne heeft een straatwaarde van ruim 3 miljoen euro.